2000 jaar geleden, op een koude nacht om 12 uren, begon dat kind hier rond te turen. Hij was gestuurd door God en Heer als redder voor de laatste keer. Bijna 2000 jaar geleden. Dat kindje, dat zou Jezus heten. Bijna 2000 jaar geleden. Hij moest de wereld laten weten. Bijna 2000 jaar geleden. Dat zijn vader niet meer was te spreken. Over zijn schepsels en hun streken. Het kind kwam zeggen hoe het moest, want dat het zo niet verder kon. Bijna 2000 jaar geleden. En als dat kind begon te spreken, de wil van God ging openbaren, dan wisten ze dat al die preken veel te gevaarlijk voor hen waren. En omdat men God zijn wil niet hoorde, besloot men hem te gaan vermoorden. Als hij aan kruising zei hij nog: Vader, vergeef het hem dan toch. Bijna 2000 jaar geleden. Wie zal het nu nog interesseren hoe hard dat hij heeft moeten lijden? Wij willen ons maar amuseren, met lachen, eten, drinken en vrijen. En we denken altijd in ons eigen. Laat men toch over vroeger zwijgen. Wij vieren lekker Kerstmis thuis. En och, die mens daar aan het kruis, dat zal 2000 jaar geleden.